Mijn naam is Andrea Bies. Ik is van Omaheke region hier in Gobabis. En terwijl broer Joe voor mij gebed het, heb ik een gevoel gezien, iets koude gevoel wat zo afgegaan het benen toe. Ik kon eens niet mijn been opgelegd hebben. Die hele probleem is eigenlijk, het grootste probleem is die knie. Ik is een astma-leier, ik is hoge bloeddruk, ik is astma. Maar het grootste probleem is die knie. Nadat broer voor mij zo bed, heb ik iets gevoel wat zo afgegaan het knie toe. Ik heb gaan zitten op die bank en ik heb mijn knie zo gemaakt, zo geoefend. Terwijl ik mijn knie zo oefen, voel ik in zijn pijn, geen pijn. Zoals ik nou uitkom, loop ik zoals een soldaat. Die pijn is nog, zoals ik hier sta, geen pijn. Ik kan niet die been zo maken. Ja, glad niet. Ik kan niet die been zo maken. Ik is gezond, die Heer heeft mij gezond gemaakt. En ik geloof, die Heer heeft mij gezond gemaakt. Ik zal vandaag lekker gaan slapen. Amen.